zal dan wel zo wezen, maar als je goed had ingelezen, dan wist je dat het dit jaar gewoon veel beter is gegaan. Met een nieuwe directie, en het moest toch van jouw inspectie. dus kijk jij echt maar uit wanneer je rondloopt in Den Haag. Want ik Sla je op je mail als ik je zie. Fuck de inspectie. Fuck de inspectie. Geen inlevingsvermogen, nog reflectie. Fuck de inspectie. Je snapt het dus echt niet. Hoeveel shit denk jij dat wij kunnen hebben? Meer dan dat jij achter jouw bureau had bedacht. Check die eindresultaten, vriend, je hebt toch geen dyslexie. En kijk altijd goed om je heen wanneer je rondloopt in Den Haag. Want ik sla je op je muil als ik je zie. Fuck jouw inspectie. Fuck jouw inspectie. Geen inlevingsvermogen, nog reflectie. Fuck jouw inspectie. Je snapt het dus echt niet. Vooraf uitgedachte strategie. Fuck de inspectie. Fuck de inspectie. Hebben ze dan totaal geen empathie? Fuck de inspectie. Fuck de inspectie. Want ik sla je op je muil als ik je bek zie. Fuck jouw inspectie. Want ik sla je op je muil als ik je bek zie. Fuck jouw inspectie. En zelfs Jezus aan het kruis deed het niet. 2 keer een resurrectie. Dank je wel, inspectie.